Hallo, ik ben Maaike. Wij zijn Lou en Janne. Zijn jullie broer en zus? Ja. Oh ja, dat kun je ook eigenlijk wel een beetje zien hoor. Weet jullie wat dat jullie hier vandaag zijn? Nee. Nee. Jullie zijn in een soort van museum. Wat is dat museum, Jan? Zo waar allemaal oude beelden en zo staan. Ja. En nu staat er hier ook iets op tafel wat dat je in een museum zou kunnen terugvinden. Maar hebben jullie een idee van wat het zou kunnen zijn? Dank je, Janne. Een theepot. Een ketel. Een theepot of een ketel? Janneke, waarom denk jij dat dat een theepot is? Als dat hier een beetje langer was, dan was dat hier een handvatje. Ja. En hier, dan kan je dat eruit. Zijn er al twee kantjes, gaatjes of aan één kant? Aan twee kantjes. Ja, een theepot met twee teuten. Heb je dat al gezien? Nee, ik denk... Een theepot met twee teuten, dat is een beetje moeilijk, omdat je dan niet weet aan welke kant je moet schenken. Hè? Maar ik denk dat er zo is dat zo ophangt Ja? boven een vuurtje en dat je zo, like de soep, kan ergens ingieten. Dus hij denkt dat het vuur is dat eronder moet komen. Ja. Als je nu een keer wild een tijd er zou kunnen opplakken, wat zou je denken? Wacht, ik ga een tip geven. Uit welke tijd komt je broer nu? Jean. De riddertijden. Denk je dat dat een pot van een ridder is? Ja. Ja? Ja, het zou eigenlijk wel kunnen geweest zijn. Maar wat zou die ridder daar mee gedaan hebben, denk je? Jeanne kijkt. Ik weet het echt niet. Nee? Ik ga nog een tip geven. Je weet nu al uit welke tijd dat komt. Nu ga ik een tip geven voor wat die pot zou kunnen dienen. Wat is dat, Jeanne? Een washand. Een washand? Wat doe je met een washand? Je wassen. Ja, je wassen. Of dingen wassen. Dingen wassen, bijvoorbeeld? Welke dingen was je er dan allemaal niet? Like, als je dingen gebruikt in de keuken, dan zou je dat ook daarin kunnen wassen. Maar ik denk moeilijk. Ja? Wat zou erin kunnen? Sowieso. Water. Ja. Water kan erin. Janneke, doe een keer dat washandje op je handjes. Dus dan doe je washand in het water. En dan doe je dat op je armen en zo. Ja? Gaan we er anders een keer een archeoloog bij halen? Ja. Die exact kan vertellen wat voor een eigenaardige pot dat eigenlijk is? Hallo? Hallo. Hallo. Dat is Floris en Branco. Het zijn twee archeologen. Eén ook die bijzonder goed tekent. En die gaan jullie een keer uitleg geven over deze eigenaardige pot. Het is inderdaad een pot om water in te doen. En het is een middeleeuwse pot en eigenlijk noemen ze dat een lavabo. Dat lijkt niet op onze lavabo van vandaag, maar eigenlijk is dat wel de voorloper ervan. In de middeleeuwen werd het christendom heel belangrijk. En gaat ridders, prinsessen, boeren, maar gaat ook priesters en monniken. En het zijn de priesters die deze lavabo gebruikten. En die geloofden dan dat niet alleen hun handen werden gewassen, maar dat ook hun geest werd gereinigd. En die vonden dat heel belangrijk. Hier hangde er een ijzeren ring aan. Daarmee kon ze dat ophangen aan een muur of aan een stok. Door te kiepen kon het water vanuit de pot via het mondje. En kijk eens goed naar die teuten. Zie je daar een hondje in? Ah ja. Hier De oortjes. ja, de oortjes. En hier een oogje. Ja. Dat is een waakhond. Een waakhond tegen het kwade, tegen het slechte. Maar ook een hond die trouw is. Trouw naar de God, de christelijke God. Kijk, Branco heeft een tekening gemaakt. Deze tekening is voor jullie. Dat is een voorbeeld eigenlijk van hoe die pot werd gebruikt. De pot zit hier aan een houten paal vast, aan een ketting. En dan kon de priester de pot kantelen om zijn handen te wassen, voordat hij dan iets religieus kon uitvoeren.